Dit is de nije riege van de oertocht. En Joet zit er op de pier van Hol wordt een bijzonder transport op het programma. 500 bijenvolken. Matten naar het Ameloon. Er komen straks allemaal kastjes met bijen van het eiland. En met name gaat het dan om de koninginnen die in die kastjes zitten. En die hebben we laten bevruchten op het eiland. En die worden hier teruggebracht straks. En dan krijgen we een nieuwe serie, komen een nieuwe serie jonge koninginnen aan die nog niet aan de leg zijn. Die moeten weer bevrucht worden op het eiland. En die gaan we dus weer inladen in die vrachtwagentjes en die brengen we straks naar het terrein. Waar deze nu vandaan komen. In die periode van 10 weken hebben we 4 keer een wisseling. Dus we hebben 4 periodes dat er nieuwe koninginnen op het eiland geplaatst worden. Nou, zou ik even mee mogen zometeen? Ja hoor, ja, je kunt met alle plezier meegaan. Het is mooi weer, dus wat let ons. Dan gaan wij Ameland even op. Ja, ik kom uit Noord-Brabant, plaatsje Boekel. Ik kom bijen ophalen voor mijn baas. Die is imker en ik werk voor hem. En die heeft mij op pad gestuurd om hier bijen af te leveren en op te halen. De imkers die hier mij haar volken en koninginnen komen, hebben al hier bukvast bijen. Die zijn honingbijen die de mix binnen van al je soorten. In de vorige eeuw is broeder Adam hier mij uiteenzet. Om in Engeland haast alle lokale bijen versterren door een parasiet. En alleen de bastardbijen, waar dus Italiaanse bloed in zat, dat overleefde. Dat was dus de basis voor de bukvastbijen. En toen heb broeder Adam over heel Europa heb hij de goede eigenschappen van andere bijen heb hij daarin gekruist. Dat was een monnik. Dat was een monnik, ja. Je merkt echt wel dat koninginnen die bevrucht zijn of die gekweekt zijn en bevrucht met deze aandacht voor selectie, dat je dan echt veel mooiere volk hebt dan als je ze thuis hebt staan. En dat heette dan F-16's op een gegeven moment. Hè. Dan krijg je wat wilde eigenschappen van bijen uit de omgeving erin. En dan wordt het echt een zootje. Dan worden het vuilnisbakjes, zeg maar. Hij was als jonge knul was hij uit Duitsland vandaan gekomen. En hij zou eigenlijk steenhouwer worden, maar daar was hij te zwak voor. En hebben ze maar een bijen gegeven en daar is hij mee doorgegaan. Voor de kosten krijg je een krant te lezen, kom een bij op jou. Ze verlenen gewoon uit die kast wij naar de Blomta en weer waarom. Maar er alleen net leak voor zitten natuurlijk, maar het is een soort bijen. Want je moet heel wat doen over die steken gaan hoor. Dat wil je niet wezen. Die hadden ze al een keer op Ameland staan, 14 dagen. En als het goed is, ben al die prinsessen die tenning zitten, die hadden dan een x-aantal paringsvluchten maken en die ben volledig bevrucht nou. En die hadden de meesten dan overop. En als die in die kastjes zit, dan ben de eerste nek al die ben al aan het eikens lezen en dan is dat klaar. Ja, wij brengen bijen. Jullie brengen bijen? En we komen er ook halen. Oké. Ja, wij komen al van België, van Breschaat. De darren bevruchten de koninginnen. En wielst het seizoen al aan de gang is, worden er al tarinies die je van volgend jaar. Ja, we zijn nu al bezig om voor de darren van volgend jaar volken klaar te zetten. Ja, precies. We leveren elk jaar 40, 50 volken die daar staan. En dus dan moet je een stuk of 60, 70 moet je in de winter indrukken. En dan het voorjaar uitzoeken en dan neerzetten. Dat is leuk. Een dar heeft geen vader, maar wel een opa. Ik ga daar eens over nadenken. Hoe moet ik dat nou kennen? Dat is een kijkersvraag. Ja. Hoe dat correct zit, daar komen we op het eiland aan achter. Hier zit een voerbakje. Ja. En dat zit stampvol aan zijn brengst. Er zit 450 gram suikerdeeg eigenlijk in. Omdat de safvolle stenen, er zijn net volle bloemen op Ameland in dat gebied. En dan jouw ze dus een hele grote voer mee dat ze nou voor die 14 dagen overleven. En van dat voer kunnen ze al die raampjes uitbouwen. En nou, staat de sjen. Ze zijn betrekkelijk rustig. Voer zit mooi bij tussen en ik denk wel dat dit goed kan is. Er wordt wel eens zijn dat imkers wilde bijen eruit concurreren. Ja, dat wordt beweerd, maar op de meeste daar binnen allerlei studies over. Maar meestal met een net verzinnen in het aantal wilde bijen. Hier in Friesland hebben we geen biotoop voor wilde bijen. Het is meer in Limburg, in Mergeland. Daar hebben ze van origine al volle meer wilde bijensoorten dan hier. Als ze dorst krijgen, hebben ze een klein beetje water. Schildjes hier net een paar koninginnen. Ja? Ja.
Voor de wissegiet vreeg ik nog even of het gevaarlijk is als er 400 bijenvolken in één keer uit hun lietse kastje komen. Nee, die hebben maar één ding, die willen echt alleen maar de koningin achterna. Ja, die willen alleen maar de lucht in. Ja, als er een zwerm is kun je zo tussendoor lopen. Ja. Nou, dan geven we die kant maar op, want dat wordt dan echt Sjennek. Hoe is de Bukvastvereniging nou bij het Ameloon te lonen kwam? Nou, dat komt toch Gos van der Velde en Jan Kienstra. Die waren samen bij bijen bezig hier op Ameloon. En die kwam tot een conclusie dat de Bukvastbijen een hele mooie bij waren, een zachtaardige bij. En die binnen mij aan de gong en die ziet van nou, gaan we dat op Ameloon door, dan heb ik geen les van oren bijen. Dus dan kunnen we dat ook mooi raszuiver houden. Dus dat is eigenlijk het begin van het hele verhaal. De darren die het voor de bevruchtingswagen hadden binnen al prepareerd voor de komst van de 400 koninginnen. We hebben eerst alle darrenvolk bij Langwest. Dus dan hebben ze extra zoekerwetter vuren. En ja, daardoor werden de darren ook actiever, vitaler. Nou, met name de eerste paar dagen als dat mooi waar is, dan is het natuurlijk wel heel belangrijk dat die darren heel fanatiek binnen. En achter die koninginnen aangaan in de lucht. Vermijd je de oertocht naar het Ameloon. Ze zetten ze hier even neer, zo bij elkaar. En ze komen straks op die pelletjes te staan. En op dat moment dat ze op pelletjes zetten, openen ze ook. Juist. Want anders dan raak je in de war. Dat komt dus toch door de warmte hoor, dat ze zo bruisen. Dus. En het vervoer, hè? Dus ze zitten natuurlijk al een dag en een nacht dat ze dus opgesloten zitten. Ja. Nou, dus ze gaan ze nu openmaken. Dus, ja, het zoemt ook zo lekker, hè? Ja. Nou, je ziet, het is een vrij rustige bij, dus zo hoort het ook hoor. Dat is, Zo, en die bijen op zich maken net volledig dat er de bijen uitkomen. Die koningin die mag er net uitvliegen. Dat is een. Nog net. Nee, nog net. Die mag even. Ze mag zich even oriënteren op deze plek. Ja. Want joh, het raakt vrij snel in de war. Hè? Dus ik wil maar gelukkig met verschillende kleuren en zo wat in. Dus ze mag er toch op het aanvliegen, maar ze dus zich oriënteren op deze plek. Ja. En dat gaat heel snel, hè? Maar dan we dan bijvoorbeeld na een dag of 2 dagen deze kast hier wij pakken. En ik zet hem derde op derde. Dan komen ze hier weer om. Ze oriënteren zich op de plek waar ze stenen. Ja, ja. Dus je kan een kastje thuis net samen verplaatsen, want dan heb je een probleem. Dan komen de bijen op de andere plek weer om. Hier hangt een zwermpje aan de boom. Zie je, daar loopt een koningin. En daar willen ze bij horen. Ja, die is mooi ja. Ja, dat is echt een Mooie mooie. dikke. Heb je hem? Ja. Leuk. Dit was een reddingsactie. Ja, die koningin is gered nu. Ja. Ja? Ja. Ja, die begint nou zelf wel te bouwen in het kastje. Dus, Kijk, hier hebben we dan al die kastjes staan. En daar is de darafstand, op 100 meter afstand. dat is vlakbij. De manafdeling. Ja. De manafdeling hier. En hier staan 40 darrevolken in totaal, worden geselecteerd op eigenschappen. Ja. En hiermee zorgen wij dat de moeder raszuiver bevrucht worden die allemaal opgestuurd worden. Oké. Ja. Hier zijn we de terugstuiven. Dit is een dar. Hoe herken ik dat? Nou, hij heeft een ronde achterkant. En als je naar zijn hoofd kijkt, zitten de ogen er bovenop. Die komen bijna bij elkaar. Hier herken je een dar aan. Kijk, een dar die kan ook niet steken. De dar kan de koningin bevruchten. En de koningin kan daarna bepalen of ze een dar maakt of een werkster. Wat ik heel bijzonder vind met die koningin is, ze had dus dat lange achterlijf, dat krijgt ze naast. Dat stekt ze dus in zijn cel. Ze leidt er een aik in. In dat lietse celtje wordt het een werkster, maar daar leidt ze dus ook een aik in wat bevrucht is. Dus daar wordt sperma aan tafel van die darren wat ze dus bezig draagt. Ze draagt dus ook de sperma van die darren voor haar hele leven bij zich. En als ze dan met het achterlijf in zo'n grotere cel doet, waar een mansje uitkomen, waar een dar uitkomen moet, dat wordt dan een eiken.
zonder sperma. Dus het is een onbevrucht eiken. En dat worden de mansjes. Ze kunnen dat controleren. Op een of andere manier. Ja, die koningin had de controle oer. Knap toch er net aan. Er nog een plaatje, moet je kijken. Nog allemaal broed. Niet te geloven. Ja, dit is zo'n koningin die is heel goed aan de leg. Zo hoort het ook hoor. Dan heb je goeie. Nou, je ziet het, als je maar rustig blijft, dan valt het heel erg mee, hè? Ja. Hoe we nou gewoon met blote handen en geen prik gehad, dus... Alle kostjes staan klaar en bleven 2 weken op het eiland. Het werk zit erop en wij nemen de oertocht weer naar Hulvert. Sjoch na je weken weer naar de oertocht, want dan volg je weer Sven Drost. Hij is ben op het Ameloon, maar mat nou al op hemzelf. Hij is 16 en wil mbo-verpleging volgen in Snits. Bevolg je de verhuizing en sjoggen hoe het 2 maand later is. Dat al je na je weken in de oertocht.